Goedenavond allemaal. Dank jullie wel voor het inloggen en het deelnemen aan deze webinar. Voor ons is het natuurlijk heel vreemd. We zouden jullie heel graag op onze locatie uitnodigen. Maar we doen het nu via onze eigen studio in een van onze locaties. En proberen jullie zo goed mogelijk mee te nemen waar wij op locatie Macropedisch mee bezig zijn. Eerst even voorstellen. Mijn naam is Wim Timmermans. Ik ben de locatiedirecteur. En ik zit hier samen met een collega schoolleiding en dat is Jasper Beener. Jasper is de afdelingsleider van het VO. En we zouden jullie ook graag nog zitten met de afdelingsleider van de HAVO, dat is Linda Duif. Zij is helaas ziek, gelukkig geen corona, dus we hopen dat ze heel snel weer herstelt en dat ze weer bij ons aanschuift. Maar we zitten hier niet alleen. Buiten deze studio zitten nog van ons leerlingen en zit een coach van de brugklas. En ik stel voor dat ze even overschakelen, dat zij zichzelf voorstellen. Dank jullie wel. Ik hoop dat jullie goed verstaanbaar waren. Ik probeer goed inderdaad de microfoon te spreken, dat ze thuis goed horen. Ik vind het heel erg prettig dat leerlingen van ons hier aanwezig zijn. Wij werken altijd graag samen met de leerlingen en onze collega's om dit samen te doen. Dat doen we bij als we fysiek bij elkaar in de aula zouden zijn, hadden we dat ook gedaan. En het gaat namelijk niet om onze presentatie. Het gaat om jullie vragen thuis en die de leerlingen en de coach zo goed mogelijk kunnen beantwoorden. Want wie weet nou beter hoe het in de brugklas gaat dan deze twee leerlingen en de brugklascoach. Dan ziet u rechtsonder zat een chatfunctie. Voor de mensen die het scherm vergroot hebben, die zien de chatfunctie niet meer zitten. Dus de functie zit rechtsonder dan achter het beeld. Dan moet je het beeld heel even kleiner maken. Dan kun je de chatfunctie gebruiken. Je hoeft daar niet je naam in te typen. Je kunt meteen een bericht typen. Tenzij je heel graag wil dat wij contact opnemen om een bepaalde situatie of een bepaalde vraag te beantwoorden, dan zou dat kunnen. Het is voor ons lastig om de chat te beantwoorden, zeker als er veel vragen binnenkomen. Want we zitten momenteel met meer dan 150 computers aangesloten op dit kanaal. Dus u snapt dat er zoveel chats binnenkomen dat we dat niet bij kunnen houden. Mochten er vragen zijn in de chat die voor iedereen belangrijk zijn, dan zullen we die gewoon oppakken als vraag. En dan zal één van ons die gaan beantwoorden. En anders kunnen we altijd nog later terugkomen op een chat, zeker als u uw naam erbij heeft gezet. Nou, dan de verwachting voor vanavond. Wij willen heel veel vertellen. We zouden heel veel van de school willen vertellen. We hebben een prachtige school. Ik ben zelf nu ruim anderhalf jaar ben ik werkzaam op Commanderij College, op de lokale Macropedius. Met heel veel plezier. En ik zie een prachtige school waar met heel veel trots gewerkt wordt. En waar met heel veel plezier geleerd wordt. En we zouden het heel graag laten zien. Maar we hebben gekozen om niet filmpjes en foto's te laten zien vanavond. Dat gaan we wel doen straks als vervanging van een open huis. Of als extra toevoeging. Zodat jullie nu in de coronatijd een zo goed mogelijk beeld krijgen van onze locatie. En als we even naar de volgende dia mogen overstappen. Dan is de presentatie in beeld. En dan switchen we even naar dia 2. Of dia 3 is het inmiddels. Daar staat even, een kleine vertraging zit er op het beeld, merk ik. Beeld 3 is nu in beeld. Daar staat een stukje van de schoolstructuur in Nederland. Met links in je kolom is het VWO, de roze kolom is de HAVO-kolom. En dat zijn de twee afdelingen die wij op Commanderij College locatie Macropedius aanbieden. En dan moet ik bij vertellen dat de VO-kolom bestaat uit een ateneum en een gymnasiumkolom. Dus twee leertes binnen het VWO. De VMBO-T, en bij sommige scholen ook wel HAVO genoemd, die hebben we ook even zichtbaar gemaakt. Want het komt heel vaak voor dat er overklapt wordt van VMBO-T naar HAVO, maar ook van HAVO naar VWO, maar ook wel eens andersom. Als een leerroute te zwaar blijkt te zijn, dan is het de stap terug ook natuurlijk naar rechts toe.
Als we kijken naar welke adviezen dat er mogelijk zijn, dat staat op de volgende dia, dan geven basisscholen soms enkelvoudige adviezen en soms geven ze dubbelvoudige adviezen, dubbel adviezen. En het is voor ons soms heel lastig natuurlijk om inschatten waar uw zoon of dochter het beste kan plaatsnemen. Er zijn leerlingen met een dubbel advies, bijvoorbeeld HAVO-VWO advies, die beter eerst geleidelijk aan kunnen leren en vanuit succeservaringen, die zouden misschien beter kunnen starten op een HAVO, maar het kan goed zijn dat uw zoon of dochter juist de prikkel nodig heeft of juist de uitdaging nodig heeft. En dan een starten in VWO wellicht beter. Meestal wordt een leerling geplaatst in het hoogste van het advies. Dus heb je een advies HAVO-VWO, plaats je meestal in een VWO-klas. Heb je een advies VOT-HAVO of een advies MAVO-HAVO, dan plaatsen wij in een HAVO-klas. Nou, dat zijn natuurlijk ook enkele adviezen. VWO wordt natuurlijk in een VWO-klas geplaatst, HAVO in een HAVO-klas. En we zijn nu kijken dat we volgend jaar weer willen gaan starten met een homogene gymnasiumklas. Dat is nu 2 jaar niet gebeurd op onze locatie. En we zijn aan het kijken of de situatie die we 3 jaar geleden hadden, of we die weer terug kunnen invoeren. En dat weten we over binnen nu en 2 weken. En dan zullen we jullie als ouder, maar ook de leerlingen natuurlijk in groep 8, meenemen hoe het eruit komt te zien. En dan zou betekenen dat we met een gymnasiumklas starten binnen het VWO en een ateneumklas. Of meerdere klassen. Dan heb ik nog 1 dia die ik wil doen waarna ik het stokje even overdraag. Ik zei al, we werken bij het Commanderijcollege. En we bestaan uit 3 locaties. De locatie Macropedius, waar wij van zijn, dat is de HVWO locatie. En die bevindt zich in Gemert op Sleutelbos. Dan hebben we nog 2 andere locaties, een collegascholen. Dat is dus de Dorengraaf, dat is de VMBO locatie die in de Sint-Jozefstraat. En we hebben nog de Laarbeke, en dat is natuurlijk de VMBO school in Laarbeke, in Beekendonk. Daar werken wij nauw mee samen. En we hebben ook samen gekeken wat wij eigenlijk meegeven. Wat voor school willen wij zijn? En wat vinden wij nou echt belangrijk? En zo, samen hebben wij 5 pijlers opgesteld. En dat is de zachte landing. Zeker voor nieuwe leerlingen, heel, heel belangrijk. Hoe kom je vanuit een kleine basisschool in 1 keer op zo'n toch grotere school terecht? En wat betekent dat? En hoe word je ontvangen? Hoe word je meegenomen? Hoe leer je eigenlijk leren? En hoe leer je plannen? Dat zijn allemaal zaken die bij de zachte landing aan bod komen. Goed en veilig klimaat, logisch, maar we vinden het heel belangrijk. En een goed en veilig klimaat is niet alleen maar hoe druk het in de gang is, of er veel gestoeid wordt, of er wel eens een ruzie is, maar ook hoe we met elkaar omgaan. Dat doen wij als er een keer gepest wordt. En dat zijn zaken die wij heel belangrijk vinden om daar goed mee om te gaan. Dus goed en veilig klimaat is 1 van onze 5 pijlers. De derde pijler is dat de leerling eigenaar moet zijn van zijn eigen leer- en ontwikkelproces, maar dat kunnen ze nog niet altijd in de klas. En dat is een traject waar je naartoe moet groeien. We willen leerlingen heel graag in begeleiden. Dus we helpen ze mee om dat eigenaar te pakken. En dat begint al in de brugklas. En soms op kleine momenten keuze moeten maken. Iets wel of niet moeten doen. Hoe leer ik? Hoe kan ik zelf opkomen voor mezelf? Dat zijn allemaal zaken om het eigenaarschap te leren nemen. De vierde pijler is ontwikkelingsgericht en perspectiefrijk. Wij vinden dat je niet alleen moet leren uit een boek. Dezelfde tekst die u en ik wellicht vroeger al in de boeken hadden staan. Het gaat juist om actuele zaken en contextgericht. Hoe kun je kijken wat er om ons heen gebeurt? Hoe kun je betrekken? Hoe kun je leren van je omgeving? Hoe kunnen we leren van bedrijven om ons heen? Van gastsprekers? Dat vinden wij een manier van leren die wij heel hoog in het vaandel hebben. Daar hoort natuurlijk ook bij het onderzoekend leren. Ga zelf op onderzoek uit. Ga niet wachten tot een docent vertelt wat je moet doen, maar probeer zelf de weg te vinden om iets nieuws te leren. De vijfde en laatste pijler is de ontmoetingsschool. Wij zijn een school, we staan midden in het mooie Gemert en we willen ook samenwerken met de omgeving. En wat ik al zei, er zijn zoveel mooie bedrijven, ouders die heel veel te vertellen hebben, die willen wij veel meer betrekken bij het onderwijs. En dat zijn de 5 pijlers die alle 3 de scholen onderschrijven en ook van hebben gegeven. We zijn ook in gesprek met een 4de school. Je heeft dat wellicht gelezen in het nieuwsblad.
Dat is het Willibrord in Deurne. Dat is een kathedraal gymnasium. En die school, zoals het eruit ziet, gaat die vanaf 1 januari gaan we mee samen. En wordt dat onze vierde locatie van het Rijcollege. En daar verheugen we ons ook om mee samen te gaan werken. Nou, ik denk dat het totaalbeeld is. En vooral belangrijk om nu even te kijken hoe wij er een vorm aan gegeven. En dan wil ik voor het woord geven aan Jasper Binker, onze afdelingsleider. Dankjewel, Wim. Ik neem het woord graag van je over. Kijk even daar inderdaad, want volgens mij kwamen er berichtjes binnen dat niet alle microfoons het goed deden. Ja, het is allemaal opgelost. Mooi zo. Ik wil even wat verder inzoomen op de locatie op Pages, op de HVO-locatie, over hoe wij de vijf pijlers die Wim net heeft belegd, hoe wij die verder in school hebben geïmplementeerd en hoe wij graag willen werken. En dat wil ik graag doen door aan de hand van de volgende dia wat beelden te laten zien en die met u door te lopen. Maar dat ga ik zeker niet in mijn eentje doen. Er staat hier namelijk een aantal symbolen op die veel beter door de coach en door de leerlingen kunnen worden toegelicht. Dus ik wil graag hen overschakelen, zodat zij daar in eerste instantie wat over kunnen vertellen. Ik onderbreek je heel even, dames, want we krijgen van de chat binnen, ik ben ook de chatbeheerder, we krijgen binnen dat jullie niet verstaanbaar zijn, dus er wordt even gekeken of jullie microfoons goed staan. Ja, we zijn net uitgezet, denk ik. Zitten jullie ook aan? Onderste knopje en dan zijn een knopje. Excuus het ongemak, het is de eerste keer dat we de studio gebruiken, dus... Je ziet dat er geen audio van de coach en van de leerlingen is. Oké. Okay. Nou, is het dan handig om misschien eventjes opnieuw beginnen? Dat lijkt me goed, inderdaad. Oké. Stel ik voor je even voorstellen en dan meteen eventjes inderdaad het punt oppakken weer. Oké, nou, we beginnen ons kort even nog even voor te stellen voor de mensen die dat dus niet hebben meegekregen. Mijn naam is Jenny Fila en ik werk hier dus inderdaad op het Commanderijcollege als coach van de brugklasleerlingen. En daarnaast geef ik wiskunde. En naast mij zitten dus twee leerlingen. Ja, ik ben Kuppen en ik zit in de klas H1B. En ik ben Laura de Bruin en ik zit ook in de klas H1B. Kijk, en zoals Jasper net al zei, zou dit een en ander gaan vertellen. En op de poll stonden wel wat steekwoorden over onze locatie waar wij heel hard aan werken. Maar voordat ik het daar eigenlijk over wil hebben, wil ik vooral eventjes met de leerlingen over de start van het schooljaar. Ja, want hoe was dat voor jullie? Ik vertelde net al het een en ander, maar dat kwam niet helemaal door. Maar dat gaat gewoon nog een keertje doen. Ja, ik vond het wel heel fijn, want de eerste dag, de maandag, was je vrij. Dus ja, dat vond ik wel fijn. En de dinsdag mocht later komen. Dus ja, en toen werd er eigenlijk uitgelegd over de school en zo. En dan werd het zachtjes aan opgebouwd naar meer lessen te krijgen en ook gewoon was veel uitleg verder nog de hele week en je kon alles vragen aan je mentor en zo. Ja, en toen vroeg ik net ook even, was het dan niet heel veel informatie? Als je hebt de dinsdag, krijg je best wel informatie. Hoe was dat voor jou? Was dat veel? Of? Ja, je kreeg wel veel informatie, alleen het was gewoon, onze mentor legde het stapje voor stapje uit en je kon vragen stellen. Dus dan viel het wel mee hoeveel het was. Dankjewel, Gwen. En weet jij nog meer, Laura, misschien wat wij ook in de introductieweek, de eerste week, allemaal hebben gedaan? In de eerste week hadden we een soort van speeltocht gedaan door Gemert heen. En er stonden allemaal leraren en die
gingen allemaal vragen stellen en die moesten dan oplossen. Ja. Ja, voor de ouders misschien wel beter bekend als een vossenjacht. Inderdaad, iedere dinsdag in de introductieweek hebben we inderdaad een vossenjacht. Dat was een beetje jammer van het weer, hè meiden? Ja. Ja. Ja, helaas, het regende op de dinsdagmiddag. Hey, en op de laatste dag van de introductieweek hebben we ook nog iets gedaan. Weet jullie dat misschien nog, wat dat was, buiten op de sportvelden? Er was een soort van sportachtig, kwam er een meneer, ik weet niet meer wie het was, maar er kwam een meneer en die kwam ons een sportdag geven en gingen we allerlei spellen doen in groepen van de klas. Ja. Ja, heel goed gedaan. En Laura, was het de bedoeling dat je juist moest winnen bij die spellen? Waar ging het eigenlijk om bij deze spellen? Het ging meer om teamwork. Ja, heel goed. Het ging inderdaad om het teamwork, hè, om ze eigenlijk als klas een beetje te leren kennen. En ja, hoe kun je nou op het leren vertrouwen? Hoe kun je elkaar nou beter leren kennen? Dat was inderdaad deze sportdag voor geregeld. Wat weten jullie dat allemaal nog goed? Het is allemaal geoefend, dames en heren, thuis. Het is gewoon out of the blue. Allemaal vragen die ik op ze afvuur. Hartstikke goed. Hey, en hoe gaat het dan nu eigenlijk op school? Want er zijn natuurlijk dingen die je hartstikke makkelijk vindt. En dingen die je moeilijk vindt. Hoe gaat het met jou, Laura? Als je zegt, dit vind ik echt supergoed goed gaan. Wat gaat er goed? Bij mij Engels gaat dat goed. Want ik snap het goed. Alleen, er zijn ook vakken die ik niet snap. Alleen, daar krijg je wel goed uitleg. Okay. Kun je daar een voorbeeld van geven? Bij bijvoorbeeld wiskunde krijgen we daar extra uitleg over als je het niet snapt. Okay. En hoe gaat dan zo'n extra uitleg? Niet alleen bij wiskunde krijgen, maar misschien ook bij andere vakken? Je kunt ook, als je wil, kun je na de les nog even vragen komen stellen. Of in de les zelf worden, kun je vragen stellen en wordt beantwoord. Okay, dankjewel. Ik zie Gwen allemaal knikken. Wou je er ook nog iets over zeggen, Gwen? Ja, ik ben het wel met eens. Als je vragen hebt, kun je ze gewoon tijdens de les stellen. Of zo. Of je hebt bijvoorbeeld al blijf je 5 minuten na les, kun je gewoon vragen stellen. En als je uit bent al helemaal, dan kun je gewoon vragen stellen. Als docent tijd hebben, kun je gewoon de vragen stellen, zodat je het daarna wel snapt. Ja, tuurlijk. Hè. Kijk, na de lessen hebben we natuurlijk altijd alle, maar ook tijdens de lessen, vooral tot tijdens de lessen, stel daar de vragen. Ja, dat proberen we natuurlijk altijd zo mogelijk tijd voor vrij te maken. Hey, en we hebben natuurlijk een best wel grote school. 1200 leerlingen hebben we ongeveer op onze school rondlopen. Ja, dat zijn er best wel wat. Hoe voelt het op school? Heb je ook het idee dat het zo druk is, dat er zoveel leerlingen zijn? Of hoe is dat wat voor jou, Gwen? Ik zat in Bloemenk op de basisschool en daar zaten toen ik erop zat met 60 kinderen op school. Dus daar is al echt veel meer dan nu. En het is alleen druk zo in de gang ooit. Of als je bij de kluisjes, als je binnenkomt, ben je echt snel moet zijn en je er tussendoor moet springen. Omdat als je kluisje weer op slot gaat. Maar verder vind ik het wel meevallen. Ja. En hoe is dat voor jou, Laura? Ja, ik ging school in Elsendorp en dat was niet heel groot. En het is gewoon hetzelfde als gewend is. Druk bij de kluisjes, maar het is wel wennen. Ja. En je zegt het was wennen. Was je wel snel gewend aan onze school eigenlijk? Want ja, je moet nou steeds in een ander lokaal zijn. Hoe was dat voor jou? Was je snel gewend? Jawel, want nou weet ik gewoon waar alle lokalen zitten. Ja, en heb je eigenlijk les over door de hele school heen? Of heb je toch wel vaak les in dezelfde lokalen? Vaak in hetzelfde lokaal, alleen best wel vakken, soms andere klassen. Ja, okay, dankjewel. Hey, op de PowerPoint waren net wat steekwoorden te zien over onze locatie. En een van die steekwoorden die er stond was coaching. En daar wil ik eigenlijk eerst even kort mee beginnen. Want ik ben natuurlijk coach van een brugklas. En coach zijn is bij ons niet zo dat wat de meeste mensen kennen als mentor zijnde. Dat je coach bent van een hele klas. We hebben eigenlijk klassen van... Ja, tussen de 25 en de 30 leerlingen. En iedere coach heeft bij ons maximaal 20 coachleerlingen. Dus dat betekent eigenlijk dat we eigenlijk wat meer aandacht kunnen geven aan onze leerlingen. En dat we meer op de individuele leerling kunnen begeleiden. Dat doe ik nou eigenlijk zowel als coach. Natuurlijk heb ik iedere periode coachgesprekken met leerlingen. En ik geef ook wat lessen studievaardigheid. En daar kunnen die meiden natuurlijk ook het een en ander voor vertellen. Die coachgesprekjes, meiden, hoe gaat dat? Want ik ben helaas niet de coach van deze twee meiden. Ik geef ze wel wiskunde. Maar kunnen jullie misschien eens iets vertellen? Die coachgesprekken, hoe gaat dat met je coach? Hoe is dat eruit?
Ja, de coach stelt dan vragen over wat je nog moeilijk vindt en hoe je het kan gaan verbeteren en wat je makkelijk vindt. En ja. Ja, en inderdaad, wat je aan het verbeteren. En dan eigenlijk proberen we er naartoe werken. En zover zijn we nog niet op dit moment in de brugklas. Maar eigenlijk gaan we aan doelen werken. Leerlingen gaan leren om doelen zelf eigenlijk op te stellen samen met de coach. En daar gaan we dan een periode aan werken. En later komen we dan inderdaad weer op terug op die doelen van, hey, hoe ging dat nou? Heb je dat kunnen halen wat erin zat? Is dit doel nu afgesloten? Of moeten we misschien nog een keer weer verder werken aan dit doel? En dat is eigenlijk wat we een beetje in de coachgesprekjes bespreken. Het is eigenlijk ook de bedoeling dat de leerlingen de coachgesprekken voorbereiden. Hebben jullie dat al moeten doen voor jullie coach, Laura? Ja, we moeten dan via Teams krijgen we dan een klein programmaatje. En dan wordt vraag gesteld en die moeten we dan invullen. Ja, en hoe gaat dat dan, Gwen? Dan hebben jullie die vragen ingevuld, dus hebben jullie dat ook al moeten doen. En dan? Dan is tijdens het gesprek, dan kijkt de coach naar de vragenlijst en dan naar de antwoorden. En dan kijkt hij van de antwoord die je hebt ingevuld, of je daar nog vragen over heeft. En wat we daaraan kunnen doen als je iets bijvoorbeeld bij de vragen van... dit vind ik nog moeilijk. Dan gaan we er juist over praten van hoe we het kunnen verbeteren. Ja. Ja, precies. En zo komen we dan inderdaad samen tot die doelen. Ja. Hey, en ik zei net ook al even kort dat we studievaardigheidslessen hebben. In de eerste periode worden studievaardigheidslessen gegeven aan de leerlingen in de brugklasse. Heb je ook gehad. Dat hebben we dan ook met alle leerlingen van de klas op hetzelfde tijdstip. De coach geeft dat dan, dus dat betekent dat we eigenlijk niet met de hele klas bij elkaar zitten. Dus niet zoals ze normaal gesproken de hele HEB-klas hebben. Maar dan zitten ze dus eigenlijk maar 20 leerlingen maximaal bij elkaar. Dus iedere coach met zijn eigen coachleerlingen. Wat weten jullie nog van die lessen, meiden? Want ondertussen is periode 1 klaar, hebben we nu geen studievaardigheidslessen meer. Maar jullie hebben wel een paar gehad. Gwen, wat kun jij erover vertellen? Wat weet jij nog van die coachlessen? Ik vond het heel saai. Van de coachlessen, van de studievaardigheidslessen bedoel ik natuurlijk. Ja, ik vond die lessen heel saai. Want we deden de ene keer veel meer dan de andere keer. Ik deed ook gewoon echt helemaal niks. Dat vond ik dan. En we kregen bijvoorbeeld uitleg over het plannen voor leren voor toetsen. En hoe je dan het beste kan leren. Tips, want we moeten dat ik niet zo doen. Alleen, het is wel tips, want zo moet je wel ongeveer een 6 kunnen halen. Ja. Kijk, en zo zien we ook mensen. Het is niet altijd per se leuk natuurlijk, hè, die studievaardigheidslessen. Niet iedereen vindt dat leuk om te leren. Want wij zeggen dat dan wel. Hè, van, oh, we moeten de leerlingen leren. Ja, niet iedereen zit daarop te wachten. Hè. Hoe was dat voor jou, Laura? Vind jij dat ook zo vervelend en zo saai? Of vond jij dat toch minder saai dan Gwen misschien? Precies zelfs, Gwen. Precies hetzelfde als Gwen. Okay. Zijn er nog wel leuke dingen die je kunt herinneren vanuit studievaardigheidslessen? Want er waren misschien best wel wat leuke dingetjes te doen. Of misschien moet ik niet zeggen leuke dingen, maar leerzame dingen. Heb je dat dingetjes toch wel opgepikt? Waarvan je zegt, nou, dat is toch wel heel handig dat ik dat weet wat ik eerst misschien nog niet zo goed wist. Toch ook wel gewoon dat je hulp kan vragen aan andere leerlingen die het misschien wel snappen. En ook het plannen, ik had daar niet zoveel moeite mee, alleen soms is het wel moeilijk om te bepalen van voor welk vak moet ik nou hoe lang van voren beginnen met leren. Ja, precies. Proberen we er natuurlijk ook zo goed mogelijk antwoord op te geven. En ik denk ook dat jullie coach ook zegt van ja, weet je, iedere leerling is natuurlijk anders. Hè? Dus de ene begint 3 dagen van tevoren beginnen met leren en de ander die genoeg aan 2 dagen. Terwijl een ander eigenlijk weer een week van tevoren wil winnen. Ja, hey, en ik denk dat we een beetje over het coaching nu wel gehad hebben. Hè? Hoe vaak heb je eigenlijk een coachgesprekje met je coach? Jenny? Ja? Eén vraagje nog over coaching. Er wordt een vraag gesteld voor jou, voor de leerlingen, hoe vaak coach op het rooster staat. Hoe vaak heb je contact hebt met je coach? Oké, nou, hoe vaak stond het, de studievaardigheidjes eigenlijk op het rooster? Weten jullie dat, meiden? Hoe had je dat bu-uur, zeg maar, op je rooster staan? 2 keer in de week, als ik het goed zeg. Ja, we hebben inderdaad 2 bu-uren. En dan 1 bu-uur is eigenlijk bu staat voor een begeleidingsuur. 1 uurtje is met je mentor. Dan zit je eigenlijk gewoon met je klas bij elkaar. Dan hebben we het eigenlijk over de klassikale dingen. Dus dat is niet met de coach. Maar een ander bu-uur, een ander begeleidingsuur, is inderdaad met je coach. En dat is inderdaad 1 keer in de week.
Dus dat is echt het uurtje dat echt op het rooster staat. Maar dan zijn we natuurlijk nog de gesprekjes, de coachgesprekjes. Hoe vaak hebben we de coachgesprekjes? Hoe vaak heb jij die al gehad? Hoe vaak heb je al een gesprekje gehad met meneer Wagenmakers? Eén keer alleen het begingesprek. Gewoon een beetje te leren kennen. En dan nou heb ik morgen mijn tweede. Oké. Hoe is dat bij jou, Laura? Ik heb de tweede dag. En er werd gewoon gevraagd over wou nog leuk vonden. En daar helpt hij ook mee. Precies, je gaat eigenlijk weer voor nieuwe doelen kijken. Ja, dus inderdaad, we hebben minimaal één keer per periode een coachgesprek met de leerlingen. Maar waar het kan en waar het nodig is, kan dat nog wel vaker zijn. Ik bedoel, ik heb zelf wel ook leerlingen die ik gewoon eigenlijk kliks spreek. Dus dat is ook een beetje aangepast op, je hebt de begeleiding die de individuele leerling nodig heeft. Dus de ene leerling spreek ik iedere week en de andere spreek ik één keer in de 8 weken. Want dat duurt ongeveer een periode, 8 tot 10 weken. Dus dat is eigenlijk een beetje hoe vaak dat we elkaar spreken. Dus ik hoop dat dat voldoende antwoord was op de vraag. Nou, volgens mij kunnen we wel over naar het volgende puntje. Namelijk de driehoeksgesprekken. Gaan we van de coachgesprekken naar de driehoeksgesprekken. Want die hebben we ook al een keertje gehad. Waarom heet het eigenlijk een driehoeksgesprek? Weet je dat, Laura? Nee, mama, misschien gewoon wel. Heel goed, ik zal hem gewoon nog spelen. Heel goed, een hulplijn inschakelen. Ja, dat is de coach of mentor, weet ik precies. De coach. En dan met een of soms misschien wel 2 ouders en het kind zelf. En dan is dan ook, dat is na een tijdje, dus dan is het al, dan weet de mentor al hoe het werken gaat in de klas. En dan krijgen ouders ook een beetje te horen hoe het kind het doet in de klas. Ja, dus inderdaad, de driehoek staat dus eigenlijk voor de leerling, de ouders en de school. Dat is eigenlijk waar de driehoek voor staat. En hoe gaat zo'n driehoeksgesprekje dan een beetje? Hoe ging dat bij jou, Laura? Er werd gepraat over mijn cijfers. En er werden vragen gesteld aan mij en mijn ouders. En daar heb ik ook veel van geleerd. Ja, oké, heel goed. Ging het alleen maar over cijfers dan? Of? Nee, het ging ook over hoe andere dingen ging op school. Ja, precies. Hè? Hoe dat je je voelt natuurlijk in de klas en hoe het gaat en met vrienden maken. En eigenlijk een beetje hoe de start van het schooljaar is geweest tot dat dan toe natuurlijk. Dat eventjes een beetje over de driehoeksgesprekjes. Daar kunnen we ook nog heel lang over hebben. Het is in ieder geval wel zo dat we 2 keer per jaar zeker een driehoeksgesprek hebben. Dan worden jullie echt ook uitgenodigd als ouders. En verder is het natuurlijk zo dat wanneer wie eigenlijk een gesprek nodig heeft, een leerling kan dat aanvragen, ouders kunnen dat aanvragen. Ja, wanneer het dan nodig is, kan er inderdaad een gesprek plaatsvinden. Volgens mij is het een beetje tijd om weer terug te gaan naar Jasper. Ja. Dankjewel, dat was een heel duidelijk en volledig verhaal, dames. Dankjewel. Dan ga ik hem hier inderdaad weer verder even terugpakken met Dia weer op de achtergrond. Dan wil ik er heel even inbreken, want er zijn 2 vragen gekomen voor coaching. Dan ronden we dat onderwerp even af. Ja. Zijn er alleen individuele coachgesprekken of zijn er ook groepgesprekken, werd gevraagd? En die kan ik wel beantwoorden. Een van de coaches van de klas, die is ook de klassenleraar. En dus net als vroeger ook een mentoruur, klassikaal met een van de coaches een uur in de week, waar allerlei zaken aan bod komt. Dat kunnen leervaardigheden zijn, maar dat kan ook zijn als er iets plaats heeft gevonden in de klas. Maar dat kan ook zijn omdat het moois is en dat er voorgesproken moet worden. Dat kan allerlei zaken eigenlijk zijn. Dus we kennen zowel het klassenuur als ook de individuele gesprekjes, die vaak inderdaad met 1-op-1 zijn. En soms ook wel eens met een groepje 3-4 als die dezelfde de leersituatie meemaken of dezelfde vraag hebben. Dus dat ik daarmee de vraag voldoende beantwoord heb. En een andere vraag die binnenkwam, hoeveel jaar heb je die coach eigenlijk? En dat varieert. Vaak is de brugklascoach alleen in de brugklas en krijg je in klas 2 een nieuwe coach. Dat heeft allerlei redenen. Soms omdat leerlingen naar een andere klas gaan. En wat we proberen is dan wel van klas 2 en 3 dezelfde coach te houden. En dat je dan wel een 2 HAVO, 3 HAVO of een 2 VWO en 3 VWO dezelfde coach houdt. Maar de brugklascoach
is meestal 1 jaar en dan pakt hij daarna weer een nieuwe groep op een jaar later. Dat waren vooral de vragen die ik nog heb gekregen wat coaching betreft. Ja, oké, okay, ja, wel. Dan hebben we het thema rond coaching. Ik mag even terug naar de vorige dia. We hadden nog niet alle tegeltjes daar gehad. Coaching en de driehoek die hebben we nu al uitgebreid besproken. Hebben we de vraag gedaan. En dan staat er ook nog een teetje rondom eigenschap. Die is ook al benoemd en uitgelegd bij de 5 algemene pijlers. Waarbij het de bedoeling is, het doel dat de leerling steeds meer de regie neemt. Over de eigen de gang van zaken, de eigen loopbaan door de school heen. Daar vindt het voor een belangrijk deel plaats in die ondersteuning bij de coaching. En dat ze daar steeds meer ook zelf keuzes leren maken. Daar waar nodig als zelfstandig en soms misschien nog met wat hulp. Omdat ze zoveel mogelijk zelf te doen. En dat de leerling dus ook voor zichzelf op mag komen, vragen mag stellen, dingen mag leren, er mogen dingen mislukken. En dat ze vooral, de leerlingen vooral worden gemotiveerd om zelf daarin stappen te zetten. En wij hopen daar een steentje bij te dragen. We staan op het punt, dat is de tegeltje over blended learning, op het punt om te gaan starten met laptops in de brugklas. Dus als volgend jaar, stel dat uw kind of de leerling die mee zit te luisteren, volgend jaar bij ons naar school komt, dan gaan we ook werken met een laptop. Want we werken al wel met laptops op school, op laptopkarren en er staan vaste computers in computerruimtes. Dat er steeds meer behoefte is, ook vanuit het filmmaken, elke leerling op zijn eigen niveau werken. Ook steeds meer lesmethodes dus die daar geschikt voor zijn. Om dus de leerlingen steeds meer met de laptop het schoolwerk te laten doen. Het gaat niet onze schoolboeken vervangen, maar daar waar het van meerwaarde is, gaan we zeker gebruik maken van een device, van een laptop in de klas. Ook om daar steeds meer individueel maatwerk te kunnen leveren voor leerlingen. Omdat de methodes daar ook al op zijn gericht. Aan de linkerkant staan nog 2 kanten opwijzend. Dat is de keuze, wat ook een mooi thema is, waarvoor ik dadelijk ook even terug ga schakelen naar de leerlingen met name, is de keuzezone. Daar hebben ze maar liefst al 1 keer mogen proeven. Dus dat is nog niet zoveel, maar daar kunnen ze vast iets over vertellen. Op donderdagmiddag, lesuur 5, 6 en 7, heeft de brugklas de keuzezone. Wat betekent dat er uit een heleboel thema's buiten de lesstof of om gekozen aan worden. Zijn nog geen thema's wat ze aan verbonden zijn, maar waardoor ze zich extra kunnen verdiepen op bepaalde thema's. Bijvoorbeeld van een thema is een rap maken of naar een lokale metaalbewerkingsbedrijf om daar metaalbewerking wat te leren. Wat meer creatieve thema's, ook rondom ondersteuning van wiskunde, Nederlands en ook Engels. Dus een heel breed palet, een 20-tal thema's komen daar aan bod. Om een keuzevrijheid te geven, ook buiten het normale curriculum om. En waar ik nu even voor terug wil schakelen naar de 2 leerlingen, is om te vragen wat zij gekozen hebben voor de keuzezone. En ze daar nu al een eerste indruk van kunnen geven wat ze daar gedaan hebben. Dus dames, als een van jullie de microfoon wil pakken en kan vertellen over wat je hebt gekozen en waarom en wat je nu voor de keuzezone dus voor thema hebt. Nou, ik heb voor lesuur 5 en 6 gekozen voor kleien en keramiek tekenen. En we zijn daar nu bezig met het maken van een munt met je eigen silhouet erop. En voor lesuur 7 heb ik gekozen voor stuntgroep en dat heeft te maken met gym en dan op trampolines en airtracks en zo. Voor les 5 en 6 heb ik hetzelfde. En voor les 7 heb ik Cambridge. En dat is Engels. En dan bij de eerste les hebben we het over gehad met voorstellen met andere kinderen uit de les. Dat zijn dus wat keuzes die zij gemaakt hebben om die lesuren te vullen. Zoals je al hoort, het gaat van een stuntklas tot keramiek, creatief. Tot versterkt Engels onderwijs, Cambridge onderwijs, de eerste kennismaking daarmee. En zo zijn er nog veel meer. Elke leerling mag dus gewoon zelf kiezen wat hij wil doen. Het is nu net gestart, lesperiode 2. Periode 3 komt de nieuwe keuzeronde en periode 4 ook nog een keer. Dus er komen er aardig wat thema's bij voor elke leerling. Om uit te kunnen kiezen om zichzelf te verbreden. Want we vinden het belangrijk dat leerlingen meer leren dan dat wat er alleen moet binnen de vak. Er is veel meer dan te vinden wij. Dus vandaar onder andere vandaar de keuzezone. En nu mag je naar de volgende dia. Want daar staat een klein stukje
herhaling van wat er eigenlijk al gezegd is. Maar we deze erbij zetten is omdat we een school een ontwikkeling willen maken, een onderwijsontwikkeling. Waarbij deze thema's, die dus net eigenlijk al wel benoemd zijn, direct of indirect, centraal staan. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de devices, de laptops die we gaan invoeren. We verkennen momenteel of het misschien ook al mogelijk is om naast de brugklas in nog meer jaren met een laptop te gaan starten. Dat is een traject wat we inzetten. En ook putten uit de kennis die ze al op de andere locaties hebben opgedaan, want daar werken ze al met laptopschool. Dus dat is een traject wat bij ons nu de aandacht vraagt. Dat coaching, waar net al uitgebreid over verteld is. Coaching vindt nu voor het tweede jaar plaats in de brugklas. Voor het eerste jaar in klas 2. En we zijn ook in de bovenbouw in klas 4 gestart. En volgend jaar wordt dat verder uitgebouwd. Dus dat is ook een belangrijke ontwikkeling waar we ons in blijven scholen en blijven groeien eigenlijk. En daarnaast de keuzezone waar ik net over verteld heb. Vorig jaar bestond de keuzezone al. Die dit jaar uitgebreid met extra thema's. Ook met lokale ondernemers die zijn ingesprongen om thema's te verzorgen. Dus die breiden we steeds uit. Misschien dat we hem volgend jaar uitbreiden naar jaar 2. Dat is ook iets wat volop in ontwikkeling is op onze school. Wat eigenlijk het belangrijkste is en wat centraal staat in het hele verhaal, is onze leerling, elke leerling als individu te zien. En daar zijn thema's als eigenaarschap, daar zijn thema's als keuzes dus maken, coaching, zijn daar belangrijke middelen bij om dat te kunnen bereiken. Want wij willen dat elke leerling zijn of haar eigen traject loopt bij ons op school en de eigen weg naar een eindexamen toe. Dus dat vinden we een belangrijk thema waar we de komende jaren met keuzes die we maken veel aandacht aan zullen blijven besteden. En mag naar de volgende dia toe. En dan daarop is een duidelijk, er is schematisch in ieder geval te zien wat wij aan stromingen aanbieden ons op school. Het HAVO en het VWO, bij het HAVO bestaat uit ateneum en gymnasium. De HAVO, we hebben daar onders gezet in een kommetje, dat we bij HAVO, ateneum en gymnasium van bepaalde zaken uitgaan op basis waarvan we keuzes maken voor het type onderwijs. Er werd ons vaak de vraag gesteld van wat maakt nou het gymnasium bijvoorbeeld anders dan het ateneum of de HAVO? Maar die vraag wil ik eigenlijk andersom beantwoorden. Wij hebben een HAVO-leerling in school, een ateneumleerling en een gymnasiumleerling. We kunnen leerlingen natuurlijk niet over één kant leren, maar in grote lijnen. En wat wij graag willen, waar we druk mee bezig zijn, is om per stroming ook een bepaalde vorm van onderwijs eraan te koppelen. Bijvoorbeeld in de HAVO staat veel straal met, als we dan bijvoorbeeld gastspreekinuren of op excursies gaan, waarbij de praktijk wordt bezocht. Daaraan wordt dan weer theorie of literatuur of kennis gekoppeld. Omdat HAVO-leerlingen over het algemeen ook vrij praktisch zijn ingesteld, gaan ook naar een HBO, een beroepsonderwijs, vervolgopleiding, veelal toepassingsgericht. Op het moment dat we onderzoeksmatig zaken aan gaan pakken, dan zal dat praktisch onderzoek zijn of een praktijkgericht onderzoek zijn. Waarbij we in het ateneum dat misschien meer richten op het wetenschappelijk onderzoek, omdat we vanuit het ateneum of gymnasium meer doorstroom naar het wetenschappelijk onderwijs, de universiteit zullen hebben. Dus dat is dan ook waar ze al een stuk op voorbereiden. Dan zitten we ook de term academia staan bij zowel ateneum als gymnasium. Dat is de voorbereiding die in de bovenbouw, dus dat duurt nog even, start om vooral dat wetenschappelijke voorbereiding op het profielwerkstuk te maken. Waarbij wij dat wetenschappelijke deel, W in VBO eigenlijk, al de nodige aandacht krijgt. En het verschil tussen ateneum en gymnasium daarbij is dan nog dat we ervan uitgaan dat de gymnasiumleerling, die krijgt uiteraard wel bekend Grieks en Latijn in het gymnasium, dat het ook leerlingen zijn die vaak op een snellere, makkelijker of een andere manier de stof of eigen maken en daardoor ook weer andere lessen minder wellicht gaan doen en zich daardoor op andere zaken kunnen verrijken en extra uitdaging kunnen krijgen. Dus de inrichting van een lessentabel zal in het gymnasium wellicht iets anders zijn dan op het ateneum. Vandaar dat we die drie keuzes apart ook aanbieden, ook met een aparte gymnasiumklas, dus hopen te gaan starten volgend jaar. Zodat we elke type leerling daarin ook een eigen vorm van onderwijs, een eigen opleiding aan kunnen bieden. Dan mag je naar de volgende dia. Daar staat eigenlijk in het kort omschreven wat wij ondersteuning bieden op school voor leerlingen.
Elke leerling heeft uiteraard een eigen pad dat hij wandelt. En dan geeft hij ondersteuning, hulp of wat motivatie bij nodig soms. En een belangrijke die daarboven staat is uiteraard de coach. Daar is al uitgebreid over gesproken. Maar daarnaast is er in de school nog veel meer te vinden wat maakt waarin een leerling ondersteuning kan krijgen. Bij groen, bij de leermiddelen staat eigenlijk, of leerruimtes, dat is eigenlijk niet anders dan de inrichting van de school. En we gebruik maken van de ruimtes in de school. Leerlingen mogen naar school of tijdens school in studiehuizen huiswerk maken of werken. Kunnen naar school of misschien ook tijdens lessen al op de gang op werken zitten. Niet alles vindt in de klas plaats. Dus de school is zo ingericht dat de leerlingen vaak kunnen kiezen op welke manier hier en waar ze het liefst een deel van de dag doorbrengen om te werken aan school. Maar ook om pauze te houden in school. Als de aula misschien iets te vol is voor je, te druk op dat moment, hè, kunnen we ook organiseren dat je op een rustiger plekje pauzes doorbrengt. En dus ook ondersteuning in type leerruimtes die je hebt, de ruimtes in de school die je gebruikt. Daarnaast is er ook leren onder ondersteuning. Dat vindt plaats gewoon in de les en om de les of in de lessentabel. Een soort huiswerkklas waar leerlingen na school onder begeleiding huiswerk kunnen maken. Je hoort het net ook al zeggen, na de les kan ik even hangen om nog een vraag te stellen. En dus er is gewoon de dagelijkse gang van zaken, is er ook al leerondersteuning daar wat nodig. De ene leerling maakt daar meer gebruik van dan de andere. Maar daarnaast is er ook wat meer georganiseerd. Bijvoorbeeld trainingen, leerlingen die daarvoor in aanmerking willen komen, kunnen onder begeleiding van deskundedocenten bijvoorbeeld een training, een falangsreductietraining voor, sociale vaardigheidstraining. En dat is dan vaak zo al afgesproken via de coach of via de termbegeleider die aan het leerjaar is verbonden. Dus er is ook een zorgstructuur. Met, zoals ik al zei, een termbegeleider. We hebben een zorgcoördinator op school, maar we hebben de orthopedagoogdienst voor de drie locaties. Dat is dus een heel zorgapparaat. Dyslexiecoaches per locatie, een dyslexiecoördinator. Dat is dus op alle gebieden waar wij leerling zorg en ondersteuning moeten bieden. Is Commandé College en dus ook Macropedius. Dus, volgens mij goed op ingericht. Dat is even in het kort het stukje over coaching. En dat was eigenlijk inhoudelijk dat wat we nu wilden vertellen. De volgende dia is namelijk meer praktisch. Daar staan dan nog een aantal handige data voor u. Morgen en overmorgen is eenzelfde webinar zoals nu voor de andere twee locaties. Wellicht dat u daar ook in wilt loggen. De open dag. Die gaat in verband met corona niet door. Er komen altijd honderden mensen tegelijkertijd in ons gebouw. En we hebben het geprobeerd om het te organiseren in shifts of hoe dan ook. Maar het gaat ons niet lukken om het veilig genoeg te doen. Denken we. Dus we hebben ervoor gekozen om hem niet fysiek door te laten gaan. Maar wat er wel komt is op andere manieren en op andere momenten ook informatie over de school. We denken dan aan een interactieve website waarin je kunt, misschien zo'n vlogs kunt zien. Misschien dat het toch nog lukt om momenten te creëren waarin u toch in kleine groepjes of een leerling een dagje mee kan lopen op school of een dag dicht. Of dat u als ouders eens een kijkje kunt nemen op een school draaiende is. En dat zijn wat voor het verkennen hoe we dat praktisch en veilig organiseren. Maar daar hoort u zeker nog meer over. Of via het e-mailadres dat nu bij ons bekend is of anders via de website. Daar gaan we in ieder geval zeker voor zorgen. En een praktische voor ver weg. Begin maart. Dan is het inschrijven, niet alleen op onze school, maar alle middelbare scholen hebben rond die tijd het inschrijfmoment. Dus dat is eigenlijk de deadline wanneer u en uw kind echt zouden moeten weten naar welke school die gaat. Mag ik even inbreken? Ja, mag zeker inbreken, want er zijn vast voordat nog... Voordat we naar een afsluiting gaan, ja. Heb ik nog wat vragen binnengekomen op de chat. En die gaan eigenlijk vooral over twee zaken. Het gaat over de combinatieklas en VWO, daar wil ik heel even op terugkomen. En het gaat ook even over de keuzezone. Ik pak eerst even de keuzezone. We bieden een heel breed scala aan projecten en waar je allerlei vaardigheden aan leert. Maar er is ook een vraag, zit er dan ook ondersteuning in deze keuzezone? Ja, als je bijvoorbeeld wat last hebt, vermoeid hebt met wiskunde, zou je dan ook in die tijd extra ondersteund worden? Ja, leerlingen kiezen daar zelf voor. En wij waren benieuwd vorig jaar, hoe gaat het dan? Want wij dachten, de leerlingen kiezen voor allerlei projecten, maar niet voor ondersteuning. Er is veel voor ondersteuning gekozen. En ik denk dat juist de kracht is van een coachgesprek. Dat je samen kijkt van waar ben je goed en niet goed in. Kies ik voor een project of kies ik ook nog voor een extra ondersteuning. Voor bijvoorbeeld wiskunde, Nederlands, Engels en vooral de kernvakken die veel gekozen worden dan. Doen alle leerlingen mee aan die keuzezone, zo graag. Dus alle afdelingen HAVO,
Atheneum en Gymnasium. Ja, alle niveaus doen mee en ze doen het ook door elkaar heen. Dus ze werken daarin samen. En je ziet ook dat leerlingen niet zozeer kiezen om met vriendjes en vriendinnetjes samen te gaan, maar echt naar hun voorkeur, zeg maar, om daar vooral mee aan de slag te gaan. Dus dat zijn de vragen voor de keuzes die ik wilde beantwoorden. En we kregen vragen over de dubbeladviezen. Dat is iets wat wel speelt natuurlijk in de regio. Omdat soms een basisschool niet goed kan aangeven, is het nu HAVO of is het nu VWO. En veel scholen bieden nog een combinatieklas aan. En wij zijn daar 2 jaar geleden van afgestapt. En in de praktijk zie je vaak dat een combinatieklas, pak even HAVO-VWO als voorbeeld, toch het niveau VWO moet aanreiken. Omdat je de leerlingen zitten naar 2 VWO gaan na die combinatieklas. Je moet wel naar dat niveau toewerken. Aangezien wij steeds meer differentiërende klassen, steeds meer maatwerk kunnen bieden, de methodes ook steeds meer daarop aangepast zijn, begeleiden wij deze leerlingen binnen de klas naar het niveau toe waar ze het jaar daarna naartoe gedetermineerd worden. Dus van een HAVO-VWO-klas, stel de leerling deel in de VWO-brugklas, dan kijken we gewoon, wordt dat daarna 2 VWO of wordt het daarna toch 2 HAVO? Dat zien wij niet als een degradatie of een stap terug, absoluut niet. Dat is juist de brugklas voor om te kijken waar hoor je als leerlingen stuit. En dat is dus ook heel belangrijk om samen door te spreken. Heb je een combinatieadvies en start je in de brugklas VWO, dan kan het zijn dat het volgend jaar toch beter is om 2 HAVO te gaan. En als dat maar gewoon ook goed besproken wordt, en dat absoluut geen stap terug is, maar dat je nog niet goed weet, hoor ik op de HAVO, is VWO het beste voor mij, dan bewandelen we die weg. Maar we hebben niet nog extra combinatieklassen om te proberen daar een vorm aan te geven. Omdat we vaak merken dat het toch HVO neigt dan naar de VWO-lessen. Dat ook bij gevraagd van de combinatieklassen. Even kijken. Wie bepaalt dat dan in welke klas je komt? Ja, dat vinden wij heel moeilijk. Wij kennen uw zoon-dochter niet. Dit is heel lastig voor ons in te schatten welke klas we moeten indelen. Dat is ook wat plaats moet vinden bij de groep 8 docent. Daar schuiven wij graag bij aan. Als we zeggen van, hey, kunnen we samen overleg? Wat is het beste voor uw kind om geplaatst te worden in welke afdeling? En het komt wel eens voor dat we met kerst zeggen, hey, iemand niet goed. Want zit onder niveau te werken, kan veel meer. Dan plaatsen we met kerst al over. Komt niet zo vaak voor. Meestal maken we het schooljaar af in de klas en wordt dan... Bijvoorbeeld als je start met een 2 HAVO, of een 1 HAVO, sorry, dat je dan naar 2 VWO gaat. Dat komt ook best wel voor. Dus het is niet zo dat je eenmaal start in de HAVO, dat je altijd in de HAVO blijft. Er zijn ook allemaal overstapmogelijkheden. Het is voor ons het allerbelangrijkste om na 1 jaar brugklas te kunnen kijken waar hoog zoon, dochter het beste thuis is. Dan krijg ik een vraagje van, onze zoon of dochter haakt even af in deze presentatie. Dat snap ik heel goed. Dat is ook niet de bedoeling van hoe wij op school willen werken. We willen veel interactiever werken normaal gesproken. Dit is een infoavond voor ouders. We hebben het dus ook voor ouders gericht. We weten ook dat niet alle basisscholen deelnemen aan de begeleidings- of de rondleidingsochtend die we hebben. En we gaan dus ook leerlingen na schooltijd op een woensdagmiddag uitnodigen om mee deel te nemen aan lessen. Hoe gaat zo'n lesmiddag dan? We willen ook leerlingen uit groep 8 koppelen aan leerlingen uit onze brugklas. Doe maar gewoon mee met zo'n les wiskunde, wat misschien best lastig was. Of les Engels, hoe gaat dat dan? Dus leerlingen kunnen ook op school komen proeven hoe het is. Rondlopen in een aula, mee pauze houden. Mee van de ene docent aan de andere docent. Dus eigenlijk een beetje meemaken wat een brugklasleerling meemaakt. Want je leert een school helaas niet kennen vanuit een webinar. We doen ons best. Maar we hopen ook straks als corona toch iets aan te nemen is, dat we zeker de leerlingen, maar dat we ook u als ouder op onze school kunnen ontmoeten. En ik denk dat dat een open uitnodiging is nu naar iedereen toe. Er zijn ouders bij bijvoorbeeld de eerste keer dat ze kennis maken met een VO-school, zijn misschien nog nooit op onze locatie geweest. Kom gerust een keer langs, kom een kop koffie drinken, we leiden u graag rond. Heb je nog individuele vragen? Heb je vragen over ondersteuning van je zoon of dochter, hoe dat precies gaat? Kom alsjeblieft op gesprek, want op afstand is het heel lastig. Dus loop gewoon binnen, bel even van tevoren, maken wij zeker tijd voor u. Ik denk dat het allerbelangrijkste is, zeker nu bij een webinar, om ook zo richting een afsluiting te gaan. We hebben nog één laatste dia. Precies, ja, nog eentje. Daar staan nog de proeflessen, de open lesmiddagen.
Dat zijn de middagen die al gepland staan. Groep 7 en groep 8 kan daar aan deelnemen. Om gewoon inderdaad wat lesjes op school. En waar ik het zojuist over had, is eigenlijk meer dat we dat nu nog extra in gaan zetten. Van extra woensdagmiddagen. Om te kijken van, goh, loop ik hier binnen, doe ik er les mee. En dit zijn de ingeplande lesmiddagen. En daar komt ik niet hier, denk ik. Nee. Dit was hem. Dit was hem. Ja. Dan wil ik in elk geval als eerste de twee dames bedanken. De twee leerlingen. Heel eerlijk hoe jullie antwoorden. Ook dat de vaardigheidsmiddagen soms niet altijd even leuk waren. Of dat er niks gedaan werd. En dat kan ook wel eens een keer. Maar ik vind het wel fijn dat jullie open en antwoorden. En dat jullie vanavond wilden zijn. Ik wil onze coach Jenny Villa bedanken. Dat ze hier was en jullie te woord heeft gestaan. En ik wil mijn collega Jasper bedanken voor aanwezigheid. En ik hoop voor iedereen dat wij in elk geval de vragen hebben kunnen beantwoorden. Er staan nog een paar vragen open in de chat. Die zal ik nog proberen persoonlijk te beantwoorden. Maar bel ons, kom gerust langs alsjeblieft. Als je vragen hebt, blijf niet meer rondlopen. Als je met een dubbel advies zit, ga overleg aan. Het gaat namelijk om uw zoon of dochter, dat die op de juiste plek zit. En daar is ons iedereen, als ik daarvoor inzetten. En dat is wat we bereiken. Dank jullie wel voor de aandacht. Fijne avond nog. En we zien ons hopelijk snel terug. Dankjewel. Tot ziens. Fijne avond.